We're back once again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. If you want flat-out racing, you've come to the right place this weekend, as it's full throttle for 59% of this 2.7-mile circuit, peaking at around 210 miles per hour going into the final chicane. But that speed requires discipline, and there are more than a few close walls here just waiting to punish drivers with a heavy right foot. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Max Verstappen. That was a great win in the last race. Could they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. McDonald lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Verstappen, Kimi Raikkonen, and Hamilton, Hülkenberg, Perez, Sainz, and Fernando Alonso. Grosjean, Leclerc, Pierre Gasly, and Sirotkin, Hartley, Magnussen, Esteban Ocon, and Lance Stroll, Van Dorn, and Marcus Ericsson rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Okay, remember to protect the inside on the run down to turn 1. Make yourself as wide as possible, robust but fair. Hoi jongens, welkom bij Formule 1 2018. Vandaag gaan we in Canada carrières doen. En de kwalificatie is me goed afgelopen. Ik ben in de regen ben ik eerste geworden, dus dat is helemaal top. Dus de Red Bull staan vooraan zoals je net zagen. Dus we gaan lekker van start nu. En kijken of we een beetje eerste kunnen worden. Dus even kijken. Zin voor je start. Oh, Bottas stond naast me trouwens. Ik dacht Max even. Maar ik ben Max Verstappen. We moeten even uitkijken Max. En dan kan hij van de baan aflossen. Oh, Bottas. Oh, Your DRS is offline. The rear wing is down, so you can stay out while we work on a fix. Oké. De DRS is nu al kapot. Hoe dat kan? Geen idee. Maar dat is niet best. Dat is echt niet goed. Canada is wel een van mijn favoriete baan, de rest in de Formule 1. Als ik een normaal quick race ga doen, dan doe ik die het best. Alright, let's focus now for the rest of the race. Dat is wel leuk, ik vind het wel een leuk circuit. Hier de Wall of Champion, zoals ze dat noemen. Nou, Bottas, kom maar. Nu ben je vanuit. Ja hoor, we hebben Bottas. Nice work, that brings you up a place. Nou, Vettel. We moeten 18 rondjes doen, zoals jullie kunnen zien rechts bovenin. Oeh, ik ga uit voor mijn frontwing. De achterwing is ook kapot. Dus. Ik heb nog geen wedstrijd schadevrij gereden volgens mij. De rest is allemaal met schade. Dat is ook echt niet best. Nou, de rest is niet nodig, dat hebben we nog niet. Zie, dat is Vettel. Zie, Vettel. Great work. That's a new fastest lap for the race.
fastest lap van de race. Nou, zoals jullie kunnen zien, het loopt allemaal wel goed af, zeg maar. Zo spannend wordt het allemaal niet, denk ik. Of mijn frontwing of mijn achterwing die gaat naar de knoppen, dan is het nog wel even een dingetje. Okay, we need some energy harvesting. Reduce ERS deployment. Bottas is in de pitstraat gegaan, zag ik op de minimap. Misschien heeft hij wel wat. There we go. Some information on Sirotkin. They're retiring from the race. Oké, Sirotkin uit de race. Geen safety car, niks. De safety car heb ik ook nog niet gehad deze carrière. Ik kan hem wel aanstaan. Caution, caution. Oh, yellow flag. Wat is hier aan de hand? Oeh, wie staat daar? Sirotkin waarschijnlijk. The track is clear. Green flag. Nou, die moet even weggetakeld worden. We're approaching the pit window. You'll be on the ultra softs. Oeh, het is gas meegepakt. Dat is niet te doen. Okay, the gap behind is 6.3 seconds. Oké, Vettel zit 6 seconden achter me. Als ik een foutje maak of iets, dan is hij weer bij me. Dus zo'n grote voorsprong hebben we nou ook weer niet. Misschien als ik naar de pitstop ga, misschien maken ze mijn achtervleugel dan wel. We're leading our teammate by 9.3 seconds. We're happy with the current tyre condition. They should last a while yet, so don't worry about them. Oké, mooi. Ze zijn happy met de stats van de auto. Maar ik ook wel. Hij rijdt wel lekker nog, dus dat is prima. Ik heb niks geen last van de achtervleugel. Dat is weer goed nieuws. We want to pit this lap, so push now. Even pit this lap. Ik moet even iets fout maken. The gap behind us is 6.6 seconds.
Pit now. Pit now. Kijken we nu de pit in. En Vettel zit Yellow flag. 6 seconden achter me. Oh, yellow flag. Dat zien we wel van. Oh, green flag alweer. Dat is mooi. Dan gaan we hier weer door de pit Okay, in. clear. Zo. Geen pit penalty of iets. Dat is mooi. Exit now. You'll be racing as you leave the pit. Nee, ze hebben niet mijn... Oh, ze hebben mijn achtervleugel wel gemaakt. Dat is mooi. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Oké, dit was mijn laatste pitstop dus. Mijn laatste banden. Set. Maar nu staan we zesde. Dus kunnen we nu een beetje gaan inhalen. Als dat lukt. Maar Eriksen. Aan de kant. Heel goed. Maar we moeten nu allemaal de pitstraat in en ik heb hem al gehad. Dus dat scheelt weer. En met DRS doet het waarschijnlijk weer. Gaan we nu zien of hij het weer doet. Ja hoor, hij doet het weer. Ja, helemaal mooi. En vooral trouwens als je eerste staat, dan doet hij het sowieso niet. Omdat hij niet nooit 1800 zet. 10 meter in de pits. Oké. Max is in the pit. Max in the pit. En dan staan we nu tweede. Nu 17 is voor mij. Ik weet niet of hij nog pitchen moet. Maar als dat niet zo is, dan heeft hij mij gewoon ingehaald. Dus we gaan eens even kijken waar hij is. The gap to the car behind is 4.7 seconds. 4 seconden achter me. Hij is wel ingelopen. Maar we hebben iets langere pitstop gehad, denk ik. Door mijn vleugel. En daardoor heeft Hamilton mij ook ingehaald. Denk ik. Maar ik zie hem wel rijden daar net. Ik ben door de bocht gegaan. Hamilton nog steeds niet de pits in. Oh, Hamilton gaat nu de pits in, zo te zien. Je hebt de pits dit dus al niet gemaakt. Dus nu staan we gewoon weer eerst jongens. Het zou tof zijn als we nu de eerste overwinning kunnen pakken. In mijn carrière. Daar zou het team blij mee zijn. En ik heb wat er allemaal aan het gehad hoor. Nou jongens, het lijkt erop dat we gaan winnen. We gaan er nu de laatste ronde in. En, This is your final lap of the de race. pitstop is eigenlijk niet zoveel gebeurd. Dus daar heb je ook niet heel veel van gezien waarschijnlijk.
Maar dan is de video vandaag niet zo lang. En die is dan heel interessant geweest. Maar ja, ik heb een hele kop gelegen. En voor de rest is er eigenlijk niet zoveel gebeurd. Dus ja. Nou, we hebben een keer een overwinning gepakt. Dat is mooi. Niet gaatjarig natuurlijk. Want kan er van hoop gebeuren. Maar ik ga ervan uit dat we gaan winnen. Dat is het laatste rechte stuk. Op naar de Wall of Champion. Maar daar gaan we even niet inklappen. Want wij willen gewoon deze race gaan winnen. We hebben gewonnen, jongens. Let's go. Superb driving. That's the race win. Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. So, Ash, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature. So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. And that's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there. And now it's time to wind down and celebrate after that fantastic Grand Prix. Here they come, your top three, out onto the podium. And now let's take a look at the driver's standings. It's a good result for Sebastian Vettel, who moves further ahead at the top of the table. And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? Let's give it to Kevin Magnussen. That was a commanding performance today, very impressive indeed. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. Ferrari extend their lead at the top of the championship. There was also a strong showing from the McLaren team today, as they make their way up the standings. It was great having you with us for this weekend. I hope you enjoyed it as much as we did. Until next time though, goodbye. Oké, jongens, dit was de race van Canada. Max Verstappen heeft het niet zo heel goed gedaan. Die is 12 posities naar beneden gegaan. Dus dat is jammer. Maar ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat alsjeblieft een blauw duimpje omhoog en abonneer voor meer. En dan zie ik jullie de volgende keer, mensen. Bye bye.